Hoi, super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video laat ik jullie de nieuwe producten van Essence zien. Essence heeft twee keer in het jaar een assortimentsupdate. De eerste is dus in februari met voorjaarsproducten. En de najaarsproducten die komen in augustus. Ik heb nu de voorjaarsproducten. Het is niet heel veel. Maar ik vond het wel leuk om even nog aan jullie te laten zien. Ik ben vrij laat met deze video. Ik heb een paar weken geleden de video van Catrice opgenomen. Die was ook vrij laat voor mijn doen. Maar ik vond het toch wel leuk om hier nog even een video over te maken. Om te laten zien van wat kun je nu in het schap van Essence vinden. Dit zijn de producten uit de kleine schappen. Grotere kruidvatfilialen en trekpleisterfilialen die een groot schap hebben, zullen uiteraard meer producten hebben dan de kleinere filialen. Dus dit zijn de producten uit de kleine schappen. Ik zal de producten niet swatchen omdat ik deze wil reviewen op mijn blog. Maar zie je een product waarvan je denkt, hier zou ik een video van willen zien, laat het dan zeker eventjes weten. Dus mocht je benieuwd zijn wat er op dit moment nieuw is bijgekomen in het schap van Essence, zou ik even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik begin eventjes met een nieuwe tinted primer. En dat is de My Skin Perfector Tinted Primer Instant Blur Effect met Natural Matte Finish. Ik heb deze in de kleur 10 Light Beige. Het is dit flaconnetje. Het is een lichtgewicht mousse textuur met een velvety feel that makes pores automatically disappear while leaving skin. Dus hij zou je gezicht lekker zacht maken met een mousse structuur. En ja, gewoon even wat egaler. Het is dus geen foundation, maar echt wel een primer waar al wel een tintje in zit. Dus op zich zou dit in de zomer een perfect product kunnen zijn. Hij zit dus in een tubetje. Hier zit 30 ml in. Je hebt hem in diverse kleuren. Deze zit trouwens niet dicht, dus kijk altijd even, mocht je hier benieuwd naar zijn, of dat die niet al gebruikt is. Op het moment liggen er geen testers bij de make-up producten van Essence en Catrice in verband met corona. Vind ik een hele goede keuze dat ze dat hebben weggehaald in verband met de veiligheid. En ja, iedereen zit er toch aan. Maar dat zou ik dan wel even bekijken. Maar ik ben wel benieuwd naar deze getint primer, dus ik ben benieuwd of dat echt gaat werken. Dan heb ik nog een primer. Deze komt uit de Prime Plus Studio collectie. Dit is de Redness Correcting Plus Pore Minimizing Primer. Er zit groene klei in. Dat is deze. Ook in dit tubetje zit 30 ml. Dit is een primer met een naturele groene klei structuur. En deze corrigeert roodheden en zou super zacht zijn. En heeft ook een cool formule, waardoor je die denk ik ook wel lekker fris aanvoelt op je gezicht, vooral in de zomer denk ik. Hij zou je poriën ook minimaliseren. Ik zie dit zelf nooit heel vaak terug bij primers, maar ik ben wel benieuwd naar deze primer. Ook deze zal denk ik niet dicht zitten. Nee, kijk, hij heeft gewoon zo'n openingetje, dus hij is niet heel erg veilig afgeschermd, maar dit is eigenlijk precies hetzelfde verhaal als wat ik net vertelde bij die andere primer. Kijk gewoon eventjes of dat alles nog netjes dicht zit of dat het niet gebruikt is. Ik ben wel benieuwd. Ik heb wel diverse primers die ook roodheden corrigeren. Maar ik ben altijd wel benieuwd of dat het echt zo'n nieuwe primer dat ook doet. En ik ben dan ook wel benieuwd of die echt je poriën minimaliseert. Meestal heb ik de ervaring dat dat niet echt gebeurt. Maar wie weet. En het groene klei extract wat hierin zit, dat sprak me wel aan. Dus dat is deze primer. Dan een nieuwe mascara. En dit is een Bye Bye Panda Eyes Smudge Proof Volumizing and Defining Mascara. Long Lasting Smudge Proof Formule heeft deze. Deze ziet er zo uit. Het is de tweede of de derde mascara die zo'n verpakking heeft. Ze hebben hier eerdere mascara's van uitgebracht. Die vond ik overigens echt super fijn. Dus ik ben wel heel erg benieuwd naar deze. Een mascara voor Clean Volume and Defined Lashes. En zou je wimpers dus een smudging en clumping effect geven. En makkelijk te verwijderen met warm water. Alleen warm water. Nou, daar geloof ik dan nooit zo in. Ik gebruik zelf wel het liefst gewoon een
micellair water om mijn make-up te verwijderen. Maar die ziet er zo uit. Ik ben hier heel erg benieuwd naar. Net omdat ik al zei, die andere vond ik heel erg fijn. Het borsteltje, dat is voor mij even de vraag. Hoe ziet die eruit? En ik zie nu al dat dit een borsteltje is waar ik heel erg van hou. De haartjes zijn vrij kort, maar het is geen plastic borsteltje. En dat vind ik zelf heel erg fijn. Ik hou niet van plastic borsteltjes. En dat is altijd een beetje de vraag. Want Catrice heeft heel erg de neiging om heel veel plastic borsteltjes uit te brengen. Essence soms, maar meestal brengen hun dit soort borsteltjes uit. Dus ik ben heel erg benieuwd naar deze nieuwe mascara. Echt, hij ziet er gewoon ook al heel erg leuk uit met dat oranje en zo. En ja, ik hou gewoon van veel volume. Dus hopelijk geeft deze mascara veel volume. Even kijken hoor. Dan heb ik een highlighter palet. En is het Choice Your Claw highlighter palet. Deze ziet er zo uit. Hij is gemaakt van karton, maar wel heel stevig. Er zitten drie kleuren in. Die heten Candlelit Glow, Major Glow en Summer Glow. Paletten met drie pressed highlighter kleuren voor een perfecte glow. De Candlelit Glow, dat is een beetje een roze nude highlighter. En de Major Glow, dat is meer een beetje goudachtig. En de Summer Glow, die is wat meer donkerder. Maar laten we gewoon eens even kijken hoe de kleuren er echt uitzien. Oh, wat grappig. Het is echt een heel erg dik paletje. Dus als je hem opent, heb je hier al een spiegel. Dit zijn de kleuren. Wat ik heel leuk vind, is dat de namen er ook onder staan. De kleur die mij voor nu het meest aanspreekt, is de middelste. Dat is dus de Major Glow. Die andere zijn wat warmer. Dus vind ik voor de zomer wel leuk. Maar over het algemeen ben ik wel meer van de lichte glows. Maar ik vind het wel heel leuk, want het lijkt een heel dik paletje. Maar dat komt dus door die grote spiegel die erin zit. Ik ben heel erg benieuwd naar dit highlighter palette. Super leuk hoe ze hem hebben uitgebracht. Dus echt, lijkt me echt een heel erg fijn palette ook deze. Dan is er ook een nieuwe eyeliner. Dit is de 24 Ever Ink Liner in een intens zwarte kleur. Hij ziet er heel basic uit. Het is eigenlijk gewoon zo'n pen. Er staat verder weinig informatie op. Een intens zwarte eyeliner die 24 uur zou blijven zitten. Met een precisieapplicator. En dat is het ook. Oké. Hij heeft een heel fijn handvat. Kijk, dit is het puntje. Je zou hier heel precies mee moeten kunnen werken. Ik ben heel erg benieuwd of dat ook lukt. Hij ziet er goed uit. Hij is wat dunner, dus ik denk dat je hier hele precieze lijntjes mee kunt trekken. Misschien ook wel heel geschikt voor wings, want daar vind ik dunne eyeliners toch wel het fijnste voor. Hij ziet er heel erg bijzonder uit, dus ik ben wel heel erg benieuwd naar deze eyeliner ook. En ik hoop dat die heel erg fijn gaat zijn. Over het algemeen gebruik ik het liefst wel pen eyeliners. Omdat deze gewoon wat sneller drogen. En andere eyeliners, als je bijvoorbeeld een liquid eyeliner gebruikt, dan moet je heel lang wachten tot het droog is. Kan ik iets minder makkelijk mee werken. Ligt wel echt aan het kwastje. Maar deze ziet er echt wel heel veelbelovend uit. Dus hier ben ik heel erg benieuwd naar deze eyeliner. Dan zijn er twee nieuwe oogschaduwpaletten. Althans, in het kleine schap. In het grote schap zijn er wat meer paletten. Ik heb trouwens ook van deze producten staat allemaal ook een persbericht op mijn blog. Dus mocht je hier benieuwd naar zijn, ik zal die link wel eventjes in de beschrijving zetten. Kun je even alle producten bekijken, mocht je dat leuk vinden. Ik begin dan even met het The Nude Edition Eyeshadow Paletten. Dat is deze. Heet de naam 10 Pretty in Nude. Belooft een hoog gepigmenteerd en longlasting oogschaduwpaletten te zijn. En heeft 9 kleuren en is mat. Ze zijn matching. Nou, daar hou ik altijd wel van. Ze zeggen dat ze mat zijn, maar ik zie toch wel een paar shimmer kleuren. Dit zijn de kleurtjes. Ik vind dit bijvoorbeeld een shimmer. En die daarnaast. En deze twee ook. Dus ze zijn niet volledig mat. Er staat ook wel bij dat er ook glanzen in zitten. Dus dat zijn allereerst deze kleurtjes. Ik ben er heel erg benieuwd naar. Zoals ik de laatste tijd al wel vaker vertel, nude palettes zijn wel weer wat meer in opkomst. Het is een jaren geleden echt een hele grote hype geweest. En toen is het een tijdje weer uit geweest. Maar er zijn toch steeds meer merken die weer met de nude paletten komen. Dus ik ben hier wel heel erg benieuwd naar. Het ziet er ook super leuk uit. Gewoon zo'n gelige achtergrond.
achterkant en dan een doorzichtige deksel. Ziet er heel erg leuk uit. En dan heb ik ook de Rose Edition. Dat is deze. En het leuke is, deze heeft een roze achterkant. Ik weet niet of het heel goed overkomt op de camera. Deze heeft de naam 20 Lovely in Rose. Geldt eigenlijk hetzelfde wat hier achterop staat als wat ik net vertelde bij het nude paletten. Dus dat is gewoon precies hetzelfde. En dit zijn dan weer de kleurtjes. Je hebt hier de twee shimer. Hier heb je een shimer en hier en hier. En de rest is allemaal mat. Ze passen mooi bij elkaar. Ik denk echt dat je hier hele mooie outlooks mee kunt creëren. Maar ik ben benieuwd hoe goed het pigment van deze paletten is. Want dat staat er natuurlijk bij. De paletten zijn ook nog niet geswatcht. Kijk er even naar. Essentie plakt van paletten dus niet af. Dus iedereen kan zo'n paletten openmaken en even een swatch erin doen. Maar kijk daar gewoon eventjes naar dat je echt een ongebruikt palet hebt. Want ik vind dat zelf persoonlijk het fijnst. En ik kan me voorstellen dat dat voor iedereen geldt. Dus als je ineens een palet opent en je denkt, oh, iemand heeft er al ingezeten met zijn vinger. Dat geeft toch een wat naar de idee, vind ik persoonlijk. Dus kijk daar gewoon even goed naar. En dan ben ik alweer toe aan de vier laatste producten. En dat zijn vier lipproducten. Dit zijn namelijk de Stay 8 Hour Matte Liquid Lipsticks. Nou, ik ben dol op liquid lipsticks. Ik heb dus vier kleurtjes, zoals je hier kunt zien. Ik zal ze even met jullie langslopen hoor. Deze lipsticks beloven hoog gepigmenteerd te zijn met een matte liquid finish. Snel drogend, niet af te geven en ook longlasting getest. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik heb allereerst hier de 08 I Dare You. Dit is dus een rode kleur. Ik zal even naar het kwastje kijken. Of de applicator moet ik zeggen. Ze ruiken niet zo lekker, moet ik wel heel eerlijk zeggen. Ze hebben een vrij platte applicator. Dus dat ziet er op zich wel fijn uit. Ik denk dat je hier wel heel fijn de lipstick mee aan kunt brengen. Maar ja, ik hou heel erg van liquid lipsticks. En ja, die blijven over het algemeen gewoon het beste zitten. Vooral als ze dat beloven, ben ik daar heel benieuwd naar. Dus dat was even een rood kleurtje. Dan heb ik hier de 06 To Be Fair. Dit is meer roze. Dus dat is deze. En dan heb ik ook nog weer een wat donkerrood kleurtje. En dat is de 09 Bite Me If You Care. Dat is deze. Ziet er ook heel erg mooi uit. En de laatste die ik heb, dat is de 04 Mad About You. En dit is ook, ja, ik kan de kleur niet helemaal thuis brengen. Misschien een beetje roze, roodachtig. Ja, ik ga het zien gewoon met testen. Ik doe dus bewust geen swatches maken, omdat het anders niet mooi meer is op de foto's. Maar de producten zullen ook altijd weer terugkomen in een van mijn video's van favoriete of felproducten. En er is mij gevraagd of ik daar bij de producten wat meer wil swatchen. Dus dat ga ik doen. Dus daar kun je het in zien. En hou anders even mijn blog in de gaten, want van alles komt een review online. En net wat ik zeg, als je een video ervan wil zien, mag dat altijd. Maar dat zijn dus deze liquid lipsticks waar ik echt heel erg benieuwd naar ben ook. Dan waren dit alweer alle nieuwe producten die ik heb kunnen scoren van Essence. Er is dus nog veel meer. Maar ik heb dat niet kunnen bemachtigen omdat ik dus een klein schap heb. Ik ben eigenlijk weer benieuwd of jullie al nieuwe producten hebben kunnen scoren van Essence. Of dat je misschien al wel wat getest hebt. Of dat je naar aanleiding van deze video zegt, goh, dit ziet er eigenlijk best wel leuk uit. Ben ik heel benieuwd naar. Alle producten zullen ter review op mijn blog verschijnen. Maar zoals ik in het begin al zei, zie je een product tussen zitten waarvan je denkt, goh, ik zou het eigenlijk wel leuk vinden als je er een video van over opneemt. Laat het gerust even weten in de comments. Ik kan me ook voorstellen dat je misschien nu liever niet naar een fysieke winkel gaat in verband met de corona. Alle producten zijn ook te koop via Trekpleister in kruidvat.nl. En dan heb je de uitgebreide assortimenten er ook op staan. Ook van de grote collectie. Dus daar staat een veel uitgebreider assortiment op. Maar dit zijn dus de producten uit de kleine schappen. Ik ben in ieder geval heel erg benieuwd naar al deze producten. Ik kan ook bijna niet wachten om ze te gaan testen. Dus ik heb daar heel veel zin in. Voor nu wil ik je in ieder geval bedanken voor het kijken. Vond je deze video leuk? Doe even je duimpje omhoog. Ben je nou nieuw op mijn kanaal en denk je, goh, ik wil geen video meer missen? Dan kan je gratis abonneren. Dat kan door op dat rondje met mijn gezicht te drukken en op mijn kanaal zelf op het abonneerknopje. Daar kun je ook even dat belletje aan zetten. Dan krijg jij een melding zodra een nieuwe video online komt. En hoef je helemaal niks meer te missen. Voor nu wil ik je in ieder geval weer super bedanken voor het kijken. En ik hoop je bij een volgende video weer te zien. Doei!